Hallo en welkom bij de speluitleg van het partyspel Champions. Eerst en vooral krijgt elke speler een spelersbord, een stift, 2 stemkaarten en 1 karakterkaart. Deze karakterkaart bestaat uit verschillende personages en is dubbelzijdig. De deelnemertegels, dit zijn deze tegels, dit is de achterkant van die tegels, worden evenredig verdeeld. Dit betekent dat elke speler er een aantal zal krijgen, maar het is niet noodzakelijk dat elke speler er evenveel krijgt. Wat gebeurt er dan? Wel, elke speler die heeft enkele van deze tegels en die schrijft enkele deelnemers van deze kaart over. Wanneer iedereen de deelnemertegels heeft ingevuld, worden deze verzameld en worden deze gedekt op de tafel gelegd. Dan gaan we het toernooi voorbereiden en daarvoor hebben we deze duelkaarten nodig. We schudden deze even en dan plaatsen we die op zo'n manier dat we in de eerste kolom 4 kaarten hebben, in de tweede kolom 2 kaarten en op het einde nog maar 1 kaart. Dan gaan we willekeurig onze deelnemers verspreiden over de eerste 4 duels. Ziezo, de duels liggen nu klaar en nu gaat het eigenlijke spel van start. Het spel duurt 2 ronden en elke ronde die verloopt eigenlijk op ongeveer dezelfde manier. We moeten nu voorspellen wie welke duels zal halen en daarvoor moeten we ons spelersbord invullen. De achterzijde staan punten op en hier moeten we een voorspelling doen. Dus als we bijvoorbeeld denken dat Beyoncé het zal winnen van Bruce Lee omtrent het dol zijn van eenhoorns, dan schrijven wij hier Beyoncé. Dan kijken we daaronder naar het volgende duel, wie dat de winnaar zal zijn. En zo gaan we verder tot wanneer we een kampioen hebben. Ziezo, dat is nu ook gedaan. En wij denken dat Pluto hier zal winnen. Wat gaan we dan doen? Wel, al de namen die hier staan, behalve onze kampioen, die gaan we weer uitwissen. En dan draaien we ons spelerbord over naar de scorezijde en dan gaan we van start. Nu worden de uitslagen van de duels gestemd. Dus in het eerste geval, wie is er dol op eenhoorns, Beyoncé of Bruce Lee? Je ziet daar bij het sterretje of de bliksem. Laten we veronderstellen dat we met 3 spelers zijn en dat dit hun stemmen zijn. Dan worden deze omgedraaid en we zien dat Beyoncé het duel wint. Dus zij gaat over naar de volgende ronde. Heb jij een ster gelegd, dan mag je hier de 1 omcirkelen, want dat is al een punt dat je behaald hebt. Dus het is belangrijk om te weten dat dat niet de naam moet zijn die hier initieel stond, maar als jij nu als sterretje hebt gestemd, dan mag jij dat punt scoren. Heb je dan de bliksem gestemd, dan uiteraard niet. Ben je met een even aantal spelers, dan kan het zijn dat er een gelijkstand is en in dat geval wint het symbooltje dat nog extra in het midden aan de linkerzijde op de kaart staat. Dus in dit geval zou Bruce Lee winnen als er een gelijkstand is. Dan worden de kaartjes terug naar de spelers, of aan de spelers gegeven en gaan we over naar het volgende duel. Zo gaan we verder tot wanneer we hier een kampioen hebben. En als deze kampioen dezelfde is als die jij hebt voorspeld, dan mag je deze 3 ook nog omcirkelen. Alle punten worden opgeteld. Dat geeft hier een resultaat. En dan gaan we over naar de volgende ronde. Voor de volgende ronde gaan we de deelnemertegels opnieuw uitdelen. Gaan we opnieuw deze karakterkaarten uitdelen. Elke speler schrijft daar een ander personage om en deze kaarten worden simpelweg omgedraaid, zodat er nieuwe duels gewoon gevormd worden. Dan, na de tweede ronde, worden de punten hier weer opgeteld. Wie als finale score het meest heeft behaald, die wint het spel. Ziezo, dit was onze speluitleg voor het partyspelletje Champions. Bedankt om te kijken.